Dit is de avond van Memphis Depay. Depay! Weer Memphis. Wat is hij toch? Tref zeker als hij zijn kansen maar krijgt. Schot van grote afstand en dit is aanraak. Depay! Ik kwam erin natuurlijk in de tweede helft. Het zijn mooie momenten. Debuut op het WK. Hier de koning en... Als je die van zijn stoel af krijgt en die voor je klapt, dat geeft een heerlijk gevoel. Een WK-debuut om nooit te vergeten met een assist en nu een goal. Nou, voor mij als persoon is het een heel belangrijk moment in mijn carrière. Op het hoogste niveau indruk kunnen maken en belangrijk kunnen zijn. En dus daarom die op nummer 1. Ik denk nummer 2 ook tegen Chili. Dan moet hij nu voorgeven op Depay. Doet hij dat? Ja, Depay 2-0. Op eindtoernooi scoren is... Dat is een ander gevoel. Het maakt een ander gevoel los. Niet alleen bij mezelf, ook bij het hele land. En dat hebben we gezien toen. Voorafgaand op die goal, die sprint die ik trek en eigenlijk... is dat een van mijn quotes die ik altijd gebruik, walk in faith, not by sight. Ik geloofde erin dat die bal bij mij kwam en uiteindelijk kwam die bal. Ik weet even niet of het gelijkmaker was tegen Luxemburg, de kopbal. Voorzet van Daley Blind. Blind zet voor en binnengekopt. Memphis Depay zet Nederland weer op het goede spoor. Toen kwam ik ook erin en draaide ik de wedstrijd om. Die staat bij mij op nummer 3 en dan die vrije trap op nummer 4 tegen Luxemburg ook. Over de muur in de hoek en de goal. 3-1. Dit is de avond van Memphis Depay. Wat is het lang geleden dat we die lach op het gezicht hebben gezien. Maar het was een moeilijke periode voor mij. En daarom die vrije trap. Dat is dan nummer 4 en dan nummer 5. Te twijfelen tussen de 1-0 tegen Peru of de 2-0. Ik denk de 2-0. Promes is weggelopen. Goed gedaan door Memphis. Vormer kan nog niet aansluiten. Promes probeert het zelf. Nu wel de goal. En hij maakt hem weer. Ik moet zeggen dat ja, het is niet alleen de goal die ik maak, maar weer de afstand die ik afleg nadat ik Quincy inspeelde. Ik weet niet welke minuut het was, maar ik zat er een klein beetje doorheen. Ik denk dat het de wedstrijd is waarin ik de meeste kilometers heb afgelegd van het team. En dat zie je niet vaak bij mij. Alleen, toch nog meesprinten om die... Je weet maar nooit waar die bal komt. En uiteindelijk komt die voor een voet en word je beloond. En dat is een... Dat is iets wat ik mooi vind en waar ik voor sta. Nou, is vandaag vrijdag. Deze video is voor maandag bedoeld, omdat het dan 5 jaar geleden is. En morgen natuurlijk nog die wedstrijd. Stel, je scoort morgen nog een wereldgoal. Zullen we elkaar daarna afloop nog eventjes ontmoeten en het daar nog even over hebben? Ja, is goed. Dan zie ik je morgen. Bijna al de misser. Ja, Memphis. Ja. Ja, daar staan we dan. De vraag is nu natuurlijk, komt hij in je top 5? Nee. Nee. Nee, ik hou mijn top 5 nog eventjes zo. Als hij wel op de lat was, erin was gegaan, die denk ik wel hè? Misschien wel inderdaad. Maar ja, helaas op de lat. Volgende keer zal hij erin gaan en dan komt hij in mijn top 5.